Hallo allemaal, welkom bij het eerste dansinstructiefilmpje van de musical De Beer is Los. We gaan beginnen met het eerste nummer en dat heet Help, de Beer is Los. We gaan jullie bij dit lied een hele choreografie aanleren van het begin tot het eind. En we gaan het stap voor stap met jullie doen. Doe maar met ons mee. Het intro van Help, de Beer is Los begint niet op het podium, maar je bent nog van het podium af. Zodra de muziek begint, kom je het podium op en je komt een beetje al spelend op, want je weet niet waar de beer is, dus je bent bang voor de beer en je zorgt dat je zachtjes loopt. Dus kom maar even op jongens, laat maar even zien. Je loopt zachtjes en je mag het ook zelf invullen hoe je dat wilt doen. Kijk om je heen, misschien verschuil je even achter iemand, achter een struik, wat je wil. Dan kom je op je plek die jij gekregen hebt en daarin gaan wij een slow motion maken. Een slow motion is een beweging die hard beweegt en daarna zacht eindigt. Let op. Slow motion, naar beneden. Heel goed. Oké. Dan gaan we naar couplet 1 en couplet 2. In couplet 1 en 2 hebben wij 4 groepjes. Sterre is groep 1. Amy is groep 2. Nathalie is groep 3. Joshua is groep 4. En ik doe even allemaal mee voor de duidelijkheid. Als we allemaal naar beneden zijn gegaan in de slow motion, neem je een pose aan, een freeze kun je dat ook wel zeggen. Alsof je niet kan bewegen. Je pakt je hoofd vast en je mag ook een beetje zelf weten hoe je zit. En je moet natuurlijk nog wel zingen, dus je kan wel het publiek aankijken. Nummer 1 springt op en die gaat dansen beginnen. Ze gaan rechtervoet, linkervoet, in. En dan ga je heel hard rennen op je plek. Dan stap je met je rechtervoet uit en je handen gaan open, op je hoofd, open. Op je hoofd en je zakt in naar de rechterkant. Dat is groep 1. Dan gaat groep 2 verder, die komt staan en die gaan zo naar beneden en zo naar beneden. Dus dat is niet strak, maar dat is een beetje losser. En dan moet je opletten, want je moet niet suffen, want je moet opletten voor de beer. Loop je 4 passen om jezelf heen en dan zak je in naar links. Dan gaat groep 3 verder, die komt omhoog en die stappen uit naar rechts, handen aan je mond. Links handen aan je mond, spring omhoog, jazz hands, handen op je knieën. Dan schouders naar achteren. Dan stap je 2 keer op je rechterbeen. 2 keer op je linkerbeen. En dan sta je verstijfd en je blijft hoog staan. Dan komt groep 4 omhoog. Stapt met rechts over en je draait. Dan stap je met links uit en je arm gaat mee. Alsof je op je horloge kijkt. Je tikt 2 keer. Dan kijk je naar links. En dan kijk je naar rechts. En dan wenk je iedereen van kom, snel naar een groepje. Dan maak je een cirkel met de ruggen tegen elkaar aan. En dan gaan we in 4 passen sluipen. Met de klok mee. Dat is belangrijk. Als je daar bent, dan ga je met je neus, waar je naartoe wijst met je neus, uit met je armen. Dus dat is voor iedereen een andere kant op. En weer in. Dan sluip je terug naar je eigen plek. Sluip maar terug. En dan heb je 2 accenten. Oh nee, oh nee. En dan rechterkant, linkerkant. En dat zijn couplet 1 en 2. Nu op muziek. We moeten vluchten, lieve kraaien, keihard rennen. Want er gaat hier in het bos van alles mis. Nu niet zuchten, niet gaan klagen, maar erkennen dat het hier zo plotseling niet veilig is. We kunnen roepen, gillen, krijsen wat we willen en verstrijkt als aan de grond genageld staan. Maar we hebben nu geen tijd meer te verspillen, want we moeten als de bliksem hier vandaan. Achter ons aan, we zijn in groot gevaar. Oh nee, we gaan eraan. Help, de beer is los. Het refrein van dit nummer begint met een crisscross met onze benen. Dat gaat als volgt: je kruist over, 1 en terug. Onze handen gaan daarin mee. Criss, cross. Tegelijk is dat 1, 2. Dan stap je met je rechtervoet naar voren en je linkervoet komt er achteraan. Stap door. Handen daarbij zijn klauwen naar voren. Van de beer natuurlijk.
Dus we doen het vanaf de crisscross. 7. En crisscross, klauwen en. Dat gaat 2 keer achter elkaar. Dus we doen het gelijk 2 keer achter elkaar. 5, 6, 7. En crisscross, klauwen en. Crisscross, klauwen en. Dan lopen we met onze voeten 4 passen naar achteren. En we beginnen met rechts. 1, 2, 3, 4. En onze handen zijn voor ons en uit. In 4 tellen. Met onze voeten daarbij is dat. 1, 2, 3, 4. Dan komen de bomen. We gaan de bomen tellen. En we doen hier een vinger, daar een vinger en daar een vinger. En je kijkt met je vinger mee. Je mag dus ook iets voorover bukken. 51. Nu komt er een beetje een lastige beweging, maar ik weet zeker dat jullie dat kunnen. Een wave. Je arm maakt een soort golf tot hier. En daarbij gaat je andere hand omhoog. Dus het is een actie-reactie. Een wave. En die komt omhoog. Als je dat een beetje langzaam uitlegt, dan gaat eerst je hand. Dan gaat je elleboog en dan gaat je schouder. En vanaf daar mag die hier omhoog. Dan herhalen we alles vanaf de crisscross. Dus we doen nog een keer. Help, de beer is los. Help, de beer is los. Dan gaan we weer naar achter en uit. En dan komt hij weer. 51 bomen. En aan het eind maak je een grote jazzhand. En je arm gaat naar beneden. En dan krijgen we een groot accent. Boom. Het enige verschil is, alle refreintjes hebben dit accent. Maar aan het eind hebben we een mooie eindpose. En dan wijs je of naar voren naar de beer. Of je doet je handen op je hoofd van schrik. Dus laten wij even een mooie eindpose doen. 3, 2, 1. Laten we dat op muziek doen. Help, de beer is los. Help, de beer is los. Ons leven is niet veilig hier in 51 bomen. Help, de beer is los. Help, de beer is los. Ons leven is niet veilig in het 51 bomen bos. We moeten vluchten. De coupletjes 3 en 4 zijn eigenlijk precies hetzelfde als de eerste twee. Dus dat is fijn, dan kun je even ademhalen. Maar het enige verschil is dat we het niet in groepjes doen, maar nu met z'n allen. Let op hoe we dat gaan doen. Dus we gaan met z'n allen rechts, links, in, keihard rennen. Dan stap je weer uit, hand op je hoofd en in. Maar dan sta je gelijk weer op, want je moet het volgende pasje gaan doen. Zuchten. En hier ook. En dan, let op, focus. En draai. En dan zak je hierin. Maar ook weer hier, gelijk opstaan. Omdat we gaan, 1 en 2. Springen, handen op je knieën. Schouders. Dan stap je rechts, stap je links. Handen op je hoofd. Vanaf hier ga je gelijk door naar 4. Overstappen. Doorhalen. Tik op je horloge. Kijken we allemaal links. Kijken we allemaal rechts. En dan mogen we allemaal dit doen. Kom. Dit is weer precies hetzelfde. Maar we gaan het toch nog even doen. Stap. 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 En dan stap je een grote stap uit. Rijk. En terug. En dan ga je weer terug naar je eerste plek. En dan komt weer. Oh nee. En 2 accenten. Nou, dan doen we dat ook nog even op muziek. We moeten vluchten, niet en dragen, keihard rennen. Want er gaat hier in het bos van alles mis. Nu niet zuchten, niet gaan klagen, maar herkennen. Dat het hier zo plotseling niet veilig is. We kunnen roepen, gillen, krijsen wat we willen. En verstrijkt als aan de grond genageld staan. Maar we hebben nu geen tijd meer te verspillen. Want we moeten als de bliksem hier vandaan. Achter ons aan, we zijn in groot gevaar. Oh nee, we gaan eraan. Help, de beer is los. Oké, nu komt hier een refrein. Maar dat ken je al, want dat is precies hetzelfde als de andere refreinen. Dus we gaan naar het instrumentale gedeelte. En dit gedeelte zit de beer achter ons aan. Dus we zijn daar echt bang voor en we moeten heel hard rennen. We gaan eerst 8 tellen naar voren rennen. Paniek. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dan gaan we 8 tellen die kant op. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nou, dan maar die kant op. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En dan die kant op, maar wacht.
1, 2, 3, 4. We schrikken van de beer. Wow! En dan gromt hij heel hard. Dan kijken we naar voren. We grijpen naar ons hoofd en we schreeuwen heel hard. Ah! En dat is het instrumentale gedeelte van deze dans. Nu op muziek. Dit was de eerste van de 4 dansinstructiefilmpjes van de afscheidsmusical De Beer is Los. Bij deze musical zit ook een gratis leerlingen-app. Deze kun je downloaden via de Google Play Store of iTunes. Ideaal voor tijdens het oefenen van de musical. Heel veel succes! Help, de beer is los, ons leven is niet fijn.